Bom, a preparação na comissão Hobby Trempang, nós temos um time que está existindo, passou me quer mencionar aqui enorme, se você permitir-me, é não que tem o time da Kitty van der Knaap, Meerte van Egmond, Eggy Stiekers, Freddy van der Veen, Juliette Laak, Urban van Gelkum, paar de gente mais entramente mesmo como tradutor. Nós vamos preparar para o Trempang com o book aqui. Nós podemos comprar o book que está gedrukt no exterior, e tem que transportar mais com 1.500 book aqui. Mensen worden transportado via Holanda para Kinang. Anto, percebo, mas Hobby Trempang para deadline tay aya na Holanda para nos paia na tempo aqui não. Que men trabalho não que timbianos não tá dormir madrugar, nós tem contato com outro. E maneira awe por mim escola hayele com emocionar reaccionar bisa sério. Dosi, passou também banda di ko nanga recebeu e book trobe ayan passando sa binkinang e nanga recebeu com hope entusiasmo banda di sai também nang tabating e governador de babsita camenta com duas coisas extra de 3 edição de book de pret e governador regalo de book de pret. Kiko tá novo de book de pret é a BD3. Tem mais que 80 atividades. Bopor ako din yung maior po bisa wori kimi no talaf bita keda ko vakansie kas minuto yung kami bay buki di preta do nabo grátis atividade ng pababay kos kung que bisa mencionar mesora ding e buki pa e maior na ina pa e muito lang tem deadline ko botini pa certo atividade na botini akudi anto e kader geld tap televidente na casa. E cada geld bisabo exatamente para a atividade aqui, botim de reservar. Se vou reservar lá, botim de queda dormir na casa. Importante tá que o maior nang, abuelo nang, tio nang, me se cooperar com nós. Nós tá oferecer e book aqui grátis. Nós a na tour e comerciante nang para a atividade nang grátis. Of por prijs hopi massa bom. Anto anya passar, mita duna rende lift. Nang a book. Ante maior nang no ahiba nang atividade. Ante maior na casa, abuelo na casa, tio na casa, bita pape diretamente cubo. E buquitei, da boa responsabilidade para tomar tempo para nos juventude. Se você não tomar tempo, nós não também passa prática a juventude que depois. Que me buque de preta algo para cooperar com o maior na casa, o abuelo na casa, o tio e tia na casa, para ter algo para fazer familiar, maneira antes não estava fazendo com nossa família. Tour escola também recebe aqui sério? Tour escola básico tá aí aqui. Aí passar também by the way tá de escola que não a participar, não a partir. E bem aqui chonang, não hace coisa. E com as coisas hopi placa. Se você não quer, chama nós também busque na back. Para sobre e não tá para nós não tá ganhando nenhum cent. Tour tradução aqui nos companhia é grátis, 3 anos acaba. Para me saque importante tá para nos cooperar para muita não tem algo para fazer. Hopi muita também América, Holanda, outro lugar, pero tem muita na Aruba que não tá bem caminho. Ante hora pensei, nós tem boekie die pret. Ja, heel goed. We zijn hier vanochtend al vroeg aangetreden, omdat de gouverneur van Aruba het eerste boekje in ontvangst heeft genomen. En daar zit een heel protocol aan. Dus wij waren al vroeg hier om ook alles te versieren, de vlaggen op te hangen. En de kinderen natuurlijk in gereedheid te brengen dat ze eventjes gingen staan als de gouverneur binnenkwam. En weer gaan zitten als die binnen is. Maar het ging hartstikke goed. De kinderen zijn heel erg enthousiast. En dit is een ontzettend leuke school. Met een hele lieve directrice die een fantastisch woord voor ons deed. De kinderen hadden zelfs een soort lied voor ons geschreven. Of dat zullen de leraren wel gedaan hebben. Maar zij hebben het in ieder geval voor ons gezongen. En ja, hier word je blij van. Want we hebben best wel wat werk zitten in dit boekje. En dit is het moment waarop we ook kunnen genieten dat de kinderen genieten. Ja, we doen het dit jaar voor het 3e keer. En dit jaar zijn er in plaats van 60 activiteiten, vorig jaar zijn er 80 activiteiten. En die activiteiten zijn vaak ook nog een aantal keer in de zomervakantie. Dus alles bij elkaar hebben we zo'n 200 momenten in die 5,5 week waarop kinderen iets leuks kunnen doen. We hebben 34 nieuwe participanten, dus er zijn ook een hoop nieuwe dingen te doen ten aanzien van vorig jaar. We hebben ongeveer van de 80, 34 gratis activiteiten. De rest is voor een klein bedrag, want we willen het voor iedereen toegankelijk maken. Dat is ook ons doel, om alle kinderen, of je nou wel of geen volle portemonnee hebt, een leuke vakantie te geven op Aruba. Het is ook verspreid over het hele eiland, dus van San Nicolaas tot Noord, Santa Cruz, Savaneta. We hebben overal activiteiten, Oranjestad. Dus sommige kinderen kunnen er wellicht ook naartoe lopen, zodat ze hun ouders niet altijd hoeven te belasten met halen brengen.
Maar het is wel belangrijk dat de kinderen het natuurlijk afstemmen met hun ouders. En dat ze vragen of ze er naartoe mogen. Dank u wel. Ik wilde nog even één kort dingetje zeggen. Belangrijk, voor veel activiteiten moet gereserveerd worden. Kijk even goed in het boekje. In het gele kader zie je hoe er gereserveerd moet worden. Er zijn ook activiteiten waar je gewoon naartoe kan. Maar voor sommige heb je beperkte plekken en dan moet je op tijd zijn. En de reservering die start op donderdag 6 juli. Om 8 uur 's ochtends. Dus zit klaar en dat staat allemaal voor in het boekje. Ik wens jullie allemaal een hele fijne vakantie, iedereen die kijkt. En nou ja, ik hoop dat we de komende weken allemaal leuke kinderen van Aruba blij gaan maken met het boekje. Dankjewel voor het interview.